Die o zo belangrijke praktijklessen zijn weer begonnen. Het is woensdag 17 juni. Dit is Zeeland Nu. Passen en meten bij beroepsonderwijs. Middelburgse naar New York Fashion Week. En van welk dier is deze rugvin? Dag dames en heren. Techniekstudenten van mbo-school Scalda in Terneuzen krijgen weer in kleine groepjes praktijkles. Het gebouw is 3 maanden dicht geweest, maar ondertussen werden voorbereidingen getroffen om vandaag weer gedeeltelijk open te kunnen gaan. Dat betekent looproutes in het gebouw, dat betekent zorgen voor handgelletjes, voor schoonmaakmaterialen, afstemming over van wanneer gaat de ene groep in het lokaal en de andere groep uit het lokaal. En voor in deze ruimte betekent het dat we een aantal borden anders hebben opgesteld dan dat normaal gesproken het geval is. Aan de borden zelf is ook een spatscherm vastgemaakt, zodat ze in ieder geval niks kunnen overdragen. De andere lokalen die zien er ongeveer al een beetje zo hetzelfde uit? Ja, klopt. Daar waar we normaal gesproken 24 setjes hebben staan nu 6 of 8 setjes. Dus ongeveer een derde van de ruimte benutten we op dit moment in die lokalen. Ook in de rest van de school is het rustig, want slechts 20% van de normale bezetting mag op hetzelfde moment aanwezig zijn in het gebouw. Daar komt ook nog bij dat examenstudenten voorrang hebben op de rest. Maar bij de opleiding procestechniek hebben de tweedejaars geluk. Dat was omdat wij een afgebakend geheel aan hun aanbieden in plaats van de reguliere lessen. Dat noemen we een keuzedeel. En dat keuzedeel hopen wij te examineren. Dus door juist nu dit aan te bieden, kunnen we dat als mooi als afgesloten gedeelte afwerken voor de vakantie. Dus het heeft ook een belangrijk onderwijslogistieke reden dat we hier staan. Het is voor die studenten ook leuker om het nu af te ronden dan dat ze het weer na de vakantie weer op moeten pakken. En nog het beste is dat als het moeilijk gaat, dat je hem dan eerst hierop monteert. Oh ja. Lukt het dan nog niet, dan halen we er de oliedruk af laten. Dus je klikt er zo op. Ja. Ja? Dus niet schuin, want dan ga je knoeien. Ik vind het wel fijn. Ik vind het leuk dat we ook weer, je ziet weer wat mensen en je komt weer even buiten en gewoon weer op een plek waar je echt ook altijd eigenlijk les hebt gevolgd. Ik vind het ook wel fijn dat we dan hierdoor geen studievertraging oplopen. Want normaal zouden we op stage zijn en dat doen we nou niet. En in plaats van dat we nou op stage gaan, doen we alvast een opdracht voor de 4e klas. Hoe het met de studieachterstand zit bij de andere opleidingen is nog onduidelijk. Adolf Versluis liet in ieder geval wel weten dat er geen sprake is van zomerschool. Maar avondschool is wel een mogelijkheid. We hebben al lessen in de avond, avondschool. Het zou best kunnen zijn dat we dat nader gaan bestuderen om te kijken of daar mogelijkheden zitten. Maar het is niet alleen de praktijkvakken, maar vaak ook stage die niet kunnen lopen. Dus dat betekent dat we per opleiding moeten gaan kijken en eigenlijk per student moeten gaan kijken van waar heb jij dingen echt gemist, waar heb je hiaten en hoe kunnen we die zo goed mogelijk repareren. Nou, en dat is waar we nu in de opleidingsteams mee aan de slag zijn en waar we na de zomer proberen een slag te maken. Twee mannen die verdacht worden van het bedreigen, afpersen en uitkleden van een man in Middelburg blijven voorlopig vastzitten. Er is nog heel veel onduidelijk in deze zaak. We weten dat het op 5 januari van dit jaar gebeurde in een flat in Middelburg. Op camerabeelden is te zien dat het slachtoffer door de verdachte een woning uit wordt gehaald. Het slachtoffer heeft dan niets meer aan naar zijn onderbroek en ook die moet hij even later uittrekken. Even later verklaart hij tegenover de politie spiernaakt dat hij een pistool tegen zijn hoofd heeft gehad. De 2 verdachten zitten al een half jaar in voorarrest. Op 20 augustus gaat de rechtszaak verder. Campings en vakantieparken mogen sinds gisteravond alle slaapplaatsen weer verhuren. Dat heeft de veiligheidsregio Zeeland besloten. Ook toiletgebouwen mogen weer gebruikt worden. Tot gisteren mochten campings en parken maar 75% bezetting hebben. Hotels en B&B's waren al wel weer helemaal open. En nu is dat rechtgetrokken. De politie heeft vandaag uitgebreid onderzoek gedaan naar de toedracht van het dodelijke ongeluk vorige week woensdag in Vlissingen. Een aanrijding waarbij een 42-jarige Vlissingse vrouw in een rolstoel om het leven kwam. Op de plek van het ongeluk werden remproeven gedaan. De automobilist die de vrouw aanreed was onder invloed van drugs. Zijn rijbewijs is ingenomen.
Busmaatschappijen voerden vandaag actie in Den Haag. Ook Zeeuwse busmaatschappijen zijn die kant op gereden. Ze willen een versoepeling van de coronamaatregelen, omdat ze bang zijn failliet te gaan. In touringcars mogen nu maximaal 13 mensen meerijden. En dat is niet rendabel, zeggen busondernemers. De brancheorganisatie pleit ook voor financiële steun van de overheid. Modeontwerper Mirjam Manusama, afkomstig uit Middelburg, mag in september haar kleding showen tijdens de New York Fashion Week. 10 toptalenten uit de hele wereld zijn uitgenodigd om hun creaties te laten zien. En Manusama, nu wonend in Rotterdam, is er daar één van. Dit is echt, 3 weken geleden hoorde ik dit. Ja, ik ben nog steeds een beetje sprakeloos erover. Ik kan nog steeds niet helemaal geloven. Dit is echt voor mij een droom die uitkomt. Dit is die droom. Het allerhoogste podium voor modeontwerpers, de New York Fashion Week. Wat er zeker mee gaat naar New York is één van deze outfits. Ik ga er nog niet al te veel over vertellen. Het is nog een beetje een geheim, maar dat is met proefstof zijn we nu bezig om de gehele collectie nu te maken. Ze vielen in New York voor Manusama omdat haar stoffen duurzaam zijn. Maar ook omdat haar kleding niet past in de stereotype hokjes man-vrouw. Creaties zijn kimono's wat ik maak, is ook gemaakt van linnen. Ook de collectie wat ik ga laten zien op de Fashion Week zal een androgyne collectie zijn. Dus man en vrouw zal dat dragen. Om ons helemaal vrij te kunnen voelen in wat wij willen dragen. En ons niet hoeven te weerhouden van hoe de hele maatschappij misschien daarover denkt. En dat nadenken over kleding begon al in haar kinderjaren in Middelburg. Ik was al heel erg bezig met ook mijn uiterlijk en al best wel jonge leeftijd om me anders te kleden. En, dat is misschien niet allemaal daar, toch, in Middelburg? Nee, dat klopt. En ik voelde me ook best wel een soort van buitenbeentje daarin. En vandaar dat ik op best wel jonge leeftijd naar de grote stad ging. En nu haar creaties op de catwalk in een nog grotere stad. De ontwerpen zijn klaar, maar alles moet nog wel even worden gemaakt in 3 maanden tijd. Ja, het is echt gewoon nu kaart te vergaan. En ik moet daar gewoon staan. Kan niet anders. Het moet. Ja, het moet. Ja. En Ellen Nieuwenhuizen is hier voor meer nieuwtjes uit Zeeland. We zagen net al dat de mbo-scholen zo goed en zo kwaad als het gaat het praktijkonderwijs weer opstarten. Praktijkscholen doen dat ook, middelbaar onderwijs. Bijvoorbeeld in Hulst, daar kookten ze iedere week voor gasten en dat serveerden ze dan ook uit. Nu zijn ze daar vandaag weer mee begonnen. Dat gaat natuurlijk wel net iets anders dan dat het normaal ging. Al koken ze nog wel iedere week een 3-gangen menu. We hebben soep, we hebben aardappeltjes, we hebben gehaktballen, bloemkool uit de oven. En voor de rest... Maar gasten ontvangen zit er voorlopig niet in. Alleen voor jezelf koken leek de docenten en leerlingen niets, dus heeft de school besloten het anders aan te pakken. De maaltijden worden bezorgd, maar niet door de leerlingen. Die kunnen geen auto rijden. Kunnen ze misschien wel, mogen ze niet. Nee, en we moeten bijvoorbeeld naar Koewacht, naar Sint-Jan Steen. Dus er zijn collega's, een aantal collega's die het wegbrengen. Vandaag kregen zo'n 30 mensen een maaltijd van de praktijkschool thuis bezorgd. Ja, toch weer een beetje zoals het hoort. Ja, en nog heel iets anders. Gisteren is er een bijzondere vis voor de kust van Westkapelle gezien. Een maanvis. Die zie je eigenlijk zelden in Nederland. Ja, hier zien we hem. Ja. Je moet wel heel goed opletten. Hij is gefilmd. Pim Wolf uit Vlissingen, die spotte hem. Je ziet het nog wel eens dat er eentje aanspoelt, een dode. Je ziet ze ook nog wel eens zwemmen in de Noordzee vanuit de lucht. Maar zo dicht bij de kust en levende, dat is wel echt heel bijzonder. Wolf schat in dat deze ongeveer 1 meter groot was. Ja, ongelooflijk. Het zwemt allemaal gewoon in onze wateren. Allemaal in de... En heel bijzonder, we hadden gisteren ook nog een bijzondere aanhouding door de politie. Gisteravond was er een man die had een lekke band. Die was hij aan het vervangen bij een carpoolplek in Kruiningen. Hij werd door de politie gecontroleerd. Het was blijkbaar een bekende van de politie. Dus ze dachten, we kijken ook even in je auto. Daar lag een hele lading aan postzegels. Goed voor €6.000 aan nieuwe postzegels. Dat is gek. €6.000 aan postzegels. Wat zei de verdachte daarover? Ja, die kon niet zo goed uitleggen waar die nou vandaan kwamen. Dus hij is meegenomen. Hij zit nog vast, wordt vandaag verhoord. En wat doen ze met al die postzegels? Ja, ze denken dat het misschien van de winkel is. Dus ze zijn nog op zoek naar de eigenaar. En anders heel veel kaartjes versturen, denk ik. Heel veel kaartjes. Dankjewel. Een mistige zonsopkomst hier in de polder bij Wissekerken. En 's ochtends zagen we nog een zonnetje, maar dat was 's middags wel anders. Je zag het al aankomen, flinke regen- en onweersbuien met lokaal wateroverlast tot gevolg. En de regen trekt vannacht weg.
Dan wordt het morgenochtend vrij zonnig, maar in de middag en avond weer kans op regen en onweer. Ja, en hierna een kijkje bij de bouw van jachten die u en ik nooit zullen kunnen betalen. In Op Jacht. Duties once I'm on board is making sure that operationally everything is adhered to. I have to ensure that the vessel is operating safely, that everybody on board is safe. Dat nu. En na Op Jacht krijgt u het uitgebreide weerbericht van Jules. Ik wens u een hele fijne avond en ik zie u graag morgen weer. Dag!